ZVL. Omroep ZVL. Welkom in een donker en mistig Hulst. Het is vandaag tijd voor de open dag of de open avond van het Reinaert College hier achter mij. Hier komen vanavond een heleboel leerlingen uit groep 8 kijken of het wat voor hun is voor volgend jaar. Wij zijn ook benieuwd en gaan ook mee. Het is een druk bezochte open dag bij het Reinaert College. Maar daar is de school goed op voorbereid. Je weet nooit hoeveel mensen er uiteindelijk komen. Hè. We hebben hier ook wel wat aanloop vanuit Belgische basisscholen en dat is altijd wel een beetje onvoorspelbaar. Hoewel de focus ligt op kennismaking en educatie, is er ook veel ruimte voor plezier. Er zijn quizjes, er zijn spelletjes. Dan ben je hier toch wel 1,5 uur à 2 uur bezig, denk ik. Ja hoor. Bij veel bezoekers wordt er komende zomer een belangrijke schoolkeuze gemaakt. Onze zoon die gaat volgend jaar naar de middelbare school. En ze moeten daarin een keuze gaan maken. Ja. En ze zijn lekker op zoek naar een school. Dus vandaar dat ook het Reinaert College bezoeken is lekker dichtbij. En waar kijken jullie dan specifiek naar vanavond? Ja, ik denk ook naar de mogelijkheden binnen zo'n school. En ook leren kennismaken met alles wat er op zo'n school te doen is en te beleven is. Ja. Dat hij alvast een beetje een indruk daarvan kan krijgen. Die indruk leek bij Levi wel goed te zitten. Ik vind het best leuk. Maar is het heel anders dan de school waar je nu op zit? Ja, het is veel groter. Voor dit gezin zal het een gezamenlijke keuze worden. Ja, ik denk dat zijn keuze wel heel belangrijk is. En wat wij vinden, dat is ook belangrijk natuurlijk. Maar daar moet je dan samen een beetje uitkomen, denk ik. Het is wel even wennen dat er weinig alternatieven zijn buiten het Reinaert College. Ja, we komen oorspronkelijk uit de Randstad, dus daar had je natuurlijk veel meer keus. Ja. Maar op zich horen wel mooie verhalen en goede verhalen ook over deze school. Dus op zich denk ik dat het ook wel een goede keuze zou zijn. Toch zijn er ook inwoners uit andere gemeenten. Deze jongen uit Sas van Gent weet al precies waar hij naar zoekt. Of het leuke klassen zijn, leuke meesters, leraren, leraressen, directeur en of ik makkelijk mijn weg kan vinden hier. Toch lijkt zijn keuze voor het Lodewijk College al vast te staan. Dat is dichterbij, want anders moet ik sowieso een uur met de bus gaan. En bij het Lodewijk College kan ik lekker met de fiets gaan. Wel nog steeds 1,5 uur rijden, maar ik denk dat ik het Lodewijk College wel leuker ga vinden.